Attentie dames en heren, de wachttijd bij kassa 3 betreugt op dit moment 35 minuten. Supermarkt voor worstschering en kaas. Ahum, ahum, aha. Ich hol mich al de krom in huis als het een feestje is. Ahum, ahum, aha. De kar wordt afgeladen vol, ik ging naar kassa 3. Maar waarom stonden al die mans voor mich in de rie? Wie ik toen recht voor me keek, was ik wo dat aan loog. Ik keek, ik wist niet wat ik zoog. Dat leuke meisje van kassa 3, die heerst van alle vrijgezellen in de rie. Het is een geduus en een gestres, daar is het 7 keer zo druk als bij de rest. Dat is een meisje, man oh man oh man, die is zo ik stamel de hals van. Dan als manskel, minuten van de wap. Dit Herbert elke vrijgezel, want iedere dag op stap. Met al die manskels voor mij leep het net wie zich dat hoort. Ahum, ahum, aha. Een half uur later eindelijk word ik pas aan de beurt. Ahum, ahum, aha. Al veel mich uit de hein, ik stond te rieren op mijn been. Ze zag, ik snap het niet, gebeurt de kans bij iedereen. Ja, alles wat ik vastpakte, dat viel mich uit mijn kneuk. De koushotel, de woos en de riefkuk stuk voor stuk. Dat leuke meisje van kassa 3, die heerst van alle vrijgezellen in de rie. Het is een geduwd en een gestres, daar is het 7 keer zo druk als bij de rest. Dat is een meisje, man oh man oh man, die is zo ik stamel de hals van. Daar steest dan als manskel, minuten van de wap. Het Herbert elke vrijgezel, waar iedere dag op stap. Ik ben gans in gedachten toen op hij aangeschooid. Ik wou van al dat wachten, de frikandellen gans ontdooid. Toen bedacht ik, het is eigenlijk één geluk. Nou moet ik voor nu je frikandellen, nou dat knap ik eens terug. Nou een leuke meisje van kassa 3, die heerst van alle vrijgezellen in de rie. Het is een geduwd en een gestres, daar is het 7 keer zo druk als bij de rest. Dat is een meisje, man oh man oh man, die is zo ik stamel de hals van. Daar steest dan als manskel, minuten van de wap. Het Herbert elke vriend